Toen jij ik dat Joert die lintjes. Ik dacht, oh ja, dat is Joert. Nou, ik denk, goed zo mensen, ik zag krijgen dat ze de henning en de niks in de gaten. Dat snap ik echt net. Maar ik ben nog volledig in tuin. Het Rijnde lintjes vreet in Noord-Est-Friesland. Voor de echtpaar de Vries van Haarlem wie het dubbel bijzonder. Van een koor wisten ze net dat ze beide een lintje krijgen zoen. Dus kijk dat er dan opneemt wordt wat je dien hebt, dan lijkt het kijk dat een heleboel. Maar we hebben nooit dat ze volle dien hebben. En voor jou? Nou ja, idem niet. Het is gewoon... Ik bedoel, wij wennen het liefst op een dorp, omdat je dan onderdeel bent van de gemeenschap en dat je daar inderdaad meidwang kennen om zijn dorp levend te houden. Want dat is belangrijk. Net alleen nog het echtpaar kreeg een lintje. Meerdere inwoners waren mij een verlegje naar het gemeentehuis in de stad lokken. Wat is u zojuist overkomen? Ja, ik schrik me dood. Zitten de hele zaal vol met bekenden en familie en ik krijg een speldje van de burgemeester. Dan moest ik ook nog op deze stoel zitten. Nou, ik denk, daar klopt niks van. En nou, hebben je ineens, nou ja, ben je decorandi. Hoe viel dat? Ja, daar moet ik wel even aan wennen. Het is een hele opsomming van wat ik allemaal in mijn leven heb gedaan, denk ik. Het is een hobby, dus ja, iemand anders gaat iedere zaterdag vissen. En ik ga iedere zaterdag met de molen draaien. Joop Zwaagstra, bekend als de SDV-man, nam naar Arin zelfs het woord. Nou, ik ben zeer vereerd. Ik vind dit prachtig, dit kregen aan. En ik ben in de Rutschop. De 6 leden, nieuwouder van Oranje Nassau, binnen sneun alle keer uitnoegen bij de Aubade in Kolm. Ik vind het een eer dat ik dat dwaam mooi als burgemeester om mensen, ja, en daar doe je het eigenlijk voor op het moment dat ze binnenkomen en in één keer, oh, dit gaat om mij. En ja, dan zul je dat echt letterlijk en figuurlijk indaan op het gezicht en dat is prachtig. Maar tegen je vrijwilligers, zo viel dat ik je beiden zei helemaal net. Nee, maar er zijn heel vaak heel gezellige dingen en dat je in kennen. En dat moet blijven. En je net heen van, nou, ik ben vrijwilliger, ik zal even wat doen. Maar je denkt van, hé, er moet wat gebeuren, nou, dan doe je dat.